volop aan het genieten van de Golden Palace Bowl. Ja, absoluut. Het is voor mij de eerste keer dat ik naar hier kom om een speciale reden, omdat er een van mijn speelsters is genomineerd van Club Brugge, Charlotte Laridon, die bij de drie genomineerd is voor beste speelster in eerste klasse. Maar het is wel leuk, ja. Ik bedoel, meestal ben ik gewoon om naar de Gouden Schoen en naar de voetballer van het jaar te gaan. En nu is het de spelers en speelsters van een lager niveau die in de belangstelling staan. En dat is ook wel terecht, vind ik. Als je de vergelijking maakt tussen die Gouden Schoen en de Golden Palace Bowl, waar zitten we dan? Nou, er is iets meer lawaai hier. Ik denk dat de ploegen uit lagere reeksen heel snel volledig in vorm geraken om er een geweldige avond van te maken. En bij de Gouden Schoenen is het iets meer gereserveerder. Maar het zijn twee verschillende dingen, maar toch hetzelfde. Hè. Ik bedoel, je bekroont spelers of speelsters die een geweldig seizoen hebben gemaakt. Dus op zich is het een beetje hetzelfde, maar de sfeer is toch wel iets anders. Hè. In dit geval voor jou als coach van Club Brugge, belangrijk, de vrouwen worden niet vergeten. Ja, superbelangrijk. Hè. Ik denk dat het hoge tijd wordt dat er nog meer aandacht wordt besteed aan het vrouwenvoetbal. Ik denk dat de Red Flames een voorbeeld zijn geweest. Spelen nu ook in België vooruit verkochte stadions. Wij blijven nog wat achter op nationaal gebied. Maar ik denk dat er gewoon een opwaardering moet komen van het vrouwenvoetbal in België. Ik bedoel daarmee dat er wat meer aandacht moet komen. Dat ook vrouwenvoetbal wat meer op televisie moet komen, vind ik. Want het is nu mijn tweede seizoen. En ik heb ook al heel veel mooie wedstrijden mogen meemaken. Dus aandacht voor vrouwenvoetbal. Het is het moment dat er nog meer van dat gebeurt. Het gaat goed met de Club Brugge vrouwen. Want jullie gaan de stap zetten, als ik het goed heb, naar de Super League. Ja, we zijn daar enorm fier over en blij om. Het gaat voor ons een geweldig avontuur worden. 2 jaar geleden in tweede klasse kampioen geworden. Nu staan we tweede in eerste klasse. Dus we zijn super blij dat we die stap kunnen maken. We gaan er ook alles aan doen om de waarde van Club Brugge hoog in ons vaandel te dragen bij het vrouwenvoetbal. Die No Sweat No Glory gaan we volgend jaar in Super League gaan we gaan ons smijten, we gaan ons amuseren. En we zien wel waar we eindigen, maar voor ons is het een geweldige uitdaging. Ik wens je veel succes. Dank je wel.